Hoi, leuk dat je kijkt naar deze video. Mijn naam is Isabel. Vergeet niet te abonneren en doe een blauw duimpje omhoog. Doe ik het zo goed? Je kan zo je eigen YouTube-kanaal beginnen, joh. Helemaal top. Misschien ken je hem al, de Dodge Kees Aantjes. Ook wel bekend als de vloggende bestemming. Kees is sinds maart vorig jaar zijn eigen YouTube-kanaal begonnen, omdat hij door corona zijn baan als cameraman verloor. Hij gooide het roer om en belandde in de wereld van de influencers. Ik ben freelance cameraman in Hilversum, al 17 jaar. Maar ja, dat stopte in één keer in lockdown tijd en daar baalde ik enorm van. Maar ik had zoiets van, ja, ik heb geen zin om thuis te gaan zitten niksen. Ik ben een beetje een ondernemend type. En ik had toevallig een brandweerwagen staan die ik had verbouwd met mijn vader. En dan ben ik mee door Nederland gaan rijden. Ik had ook zoiets van, ja, ik heb mezelf best wel veel lasten bezorgd. Zo. In de zin van, ja, financiële verplichtingen. Ik had echt een grote mensenhuis. Prachtig huis op de Rewige Oost. Maar ik had ook wel zoiets van, ja, dit geeft verplichtingen. Dus verkocht hij zijn huis en al zijn bezittingen, rijdt hij rond in een 40 jaar oude brandweerwagen en kocht hij een boot. Samen met zijn hond Chico en stagiair Jordi beleeft hij nieuwe avonturen en dat levert hem inmiddels al meer dan 25.000 views per vlog op. Ja, mijn doelgroep, dat is heel raar. Dat is van jongens van 20 tot mannen van 75. Ik zeg dat voornamelijk omdat het voornamelijk mannen zijn die me volgen. Maar ja, dus een hele brede doelgroep. En ja, dat vind ik leuk ook om te zien dat ze hier ook aan de kade staan bijvoorbeeld. Ja, heb je veel fans? Ja, het wordt de laatste weken steeds meer. En dan staan er hier, voornamelijk in het weekend, wordt het gezien als een soort van corona-uitje om naar de boot te gaan kijken en mij te ontmoeten. En Chico. En dan staan ze hier aan de kade en dan willen ze een gesprekje maken. En dat gebeurt best wel veel de laatste tijd. Dus voelt een beetje als een soort van Frans Bauer 2.0 of zo. Als je het moet hebben van de YouTube-inkomsten is dat minimaal. Het wordt gelukkig wel steeds beter omdat mijn views goed gaan. Ja. Dus ik heb wel het gevoel dat er wat in het vat zit. En ik wil gewoon het risico nemen om daar volop op in te zetten. Ik heb nu ook een stagiair aangetrokken die me helpt met monteren en filmen. Ja, dus het wordt een heel bedrijfje. En vind je het leuk om mij te volgen? Dan kan dat, hè, op YouTube. De vloggende bestemming is de naam. Ik zou zeggen, tot de volgende bestemming. Bedankt voor het kijken.